Verzet tegen verhuizing Albert Heijn. Veiligheidsarrangement De Wieën ontwikkeld. Het is vandaag 16 oktober. Dit is het Pelemaasjournaal. VVD en Venray Centraal vinden de verhuizing van Albert Heijn naar de Gouden Leeuw ongewenst. Reden? Hierdoor ontstaat nog eens extra leegstand in het centrum. De Albert Heijn zit op dit moment aan het Schouwburgplein. Maar door de slechte parkeergelegenheid en daarmee bereikbaarheid voor de klanten wil de supermarkt al langere tijd verhuizen. Nieuwe plek, de Gouden Leeuw, aan de Langeweg. En dat moet zorgen voor een grote stimulans. Er komt dadelijk een hele mooie nieuwe Albert Heijn in het centrum, in de binnensingels. Want de huidige Albert Heijn die draait heel slecht. Het ligt gewoon slecht voor een supermarkt. Hebben ze ook aangegeven. Hebben we ook met hun al afgesproken een aantal jaren geleden dat ze naar een nieuw pand kunnen. Liever eerst buiten de singles, maar dat wilde de raad niet. Dan hebben we gezegd, we gaan binnen de singles zoeken. Die plek hebben we nu gevonden in de Gouden Leeuw. Een hele mooie plek waar we alles kunnen afronden daar. En daar kan echt Albert Heijn veel klanten trekken en zorgt voor veel bezoekers aan het centrum. VVD en ondernemingsvereniging Venray Centraal maken zich echter grote zorgen over een verplaatsing. Want een verhuizing van de supermarkt betekent extra detailhandelsruimte dat aan het winkelcentrum wordt toegevoegd, terwijl er al bijna 11.000 vierkante meter leeg staat. Wat ons grote zorgen baart is als dit pand leeg komt te staan, dus het oude Albert Heijn pand, dat komt dan vrij. En dat komt vrij voor detailhandel. En dat wil zeggen dat we bijna 2000 vierkante meter extra detailhandel toevoegen aan het centrum. En dat is vreemd, want we hebben op dit moment al meer dan 10.000 vierkante meter leegstand. Nou, dat is iets waar je heel erg zorgen over moet maken. Dat wordt ook heel breed gedragen. Dus wij zijn heel verbaasd dat dit eigenlijk op die manier zo toegevoegd wordt. We gunnen het Albert Heijn ontzettend dat ze uitbreiden en ook als ondernemer hun nek durven of hun hoofd boven het maaiveld uit durven te steken. Alleen het is zo jammer dat het uiteindelijk ten koste gaat van het hele centrum. Als we meters toevoegen, dan kunnen we het niet compact houden. En de trend op dit moment in heel Nederland is eigenlijk dat er heel veel vierkante meters detailhandel leeg staan. En die leegstand, dat is uiteindelijk ten koste van de gezelligheid van het centrum. Klanten vinden het leuk om in Venray te zijn, maar die willen natuurlijk ook dat de gezelligheid die hier nu is, ook behouden blijft voor de toekomst. Andere gemeentepartijen zijn minder uitgesproken over de verhuizing. PvdA en SP hebben geen moeite met de verhuizing. PP2 en D66 delen de zorgen over de leegstand met de VVD. Het CDA is blij met het verhuisplan. De VVD begrijpt dit niet, want de extra toevoeging van winkelruimte aan het centrum gaat tegen de nota's en rapporten in die over het centrum zijn opgesteld. En dat verbaast ons als eerste, dat daar zo makkelijk over gedaan wordt. Terwijl iedereen het belang van een goed kernwinkelgebied, allemaal hebben we dat heel hoog op de agenda staan. En we wijken er zo hops vanaf en we zien wel waar het schip strandt en dat verbaast mij ten zeerste. En ook Venray Centraal vindt het jammer dat de verhuizing tegen een visie van een compact winkelcentrum ingaat. In alle plannen en in alle politieke partijen hoor je dat ze eigenlijk het centrum ook compact willen houden. Ze zien natuurlijk ook die landelijke trend. Alleen het jammere is dat ze uiteindelijk wel aan de ene kant zeggen dat ze een visie hebben en aan de andere kant tegen de visie acteren. Dus ze voegen wel meters toe door dit verhaal en uiteindelijk gaat dat tegen de visie die ze in eerste instantie hebben. Wethouder Jan Lonen begrijpt de zorgen van VVD en ondernemingsvereniging Venray Centraal. Maar hij denkt ook dat het leegstaande pand dat vrijkomt een aantrekkelijke plek is voor een nieuwe ondernemer. We voegen inderdaad meters toe, maar deze meters die vrijkomen, verschillende bestemmingen hebben daar een kans. Er kan een horecafunctie komen, er kan misschien een huisartspraktijk komen. Ook gewoon andere winkels kunnen daar komen. Daar gaan we ook mee aan de slag. Er is een makelaar door Albert Heijn ingehuurd, mee bezig. Het is ook een grote winkel. En echt grote winkels voor grote formules, die kansen zijn er nog niet veel. En we hebben echt goede hoop dat we op korte termijn daar een invulling van kunnen krijgen. De VVD wil tijdens de raadsvergadering dit onderwerp nog een keer aan bod laten komen en hoopt op bijval van andere partijen. In navolging van het veiligheidsarrangement voor het stationsgebied is er een veiligheidsarrangement ontwikkeld voor het gebied De Wieën. Het arrangement is opgesteld en ondertekend door 13 partijen die een rol hebben in het gebied aan de zuidelijke rand van Venray-Kom. Doel is om samen het gebied schoon, heel en veilig te houden.
De ondertekenaars zijn onder andere omwonenden, Wijkraad West-Zuid, Jongerencentrum De Bie, Rijland College, ATV Venray, SV Venray en Judovereniging Venray. Met de ondertekening bezegelen al deze partijen de lokale samenwerking ter verbetering van de leefbaarheid en sociale veiligheid. Het arrangement wordt afgesloten voor tenminste 4 jaar. Alle 13 dorpen in de gemeente Venray worden het komende half jaar onder de loep genomen. Veel meer dan voorheen wordt gekeken naar leegstaande panden in plaats van nieuwe bouwlocaties. In dorpen komen steeds meer grotere gebouwen leeg te staan, zoals de scholen in Heide, Veulen en Vredepeel en straks wellicht in Kasterij en Oerlo. In de toekomst zullen ook kerken worden gesloten en mogelijk gemeenschapshuizen. De gemeente is eigenaar van schoolgebouwen en gemeenschapsaccommodaties. Deze panden kosten de gemeente veel geld en ze zijn bij leegstand vaak lastig verkoopbaar. Door ze in te zetten voor woningbouw snijdt het mes van 2 kanten. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het geruime tijd droog. Tijdens opklaringen daalt de temperatuur tot 12 graden. Morgen vroeg valt er een aantal buien. 'S Middags is het op de meeste plaatsen droog en wordt het tijdens enkele zonnige perioden maximaal 18 graden. Hartelijk dank voor het kijken en tot het volgende journaal.